Wat hij ons heeft nagelaten. Terwijl hij hen zegende, scheidde hij zich van hen af en werd opgenomen in de hemel, Lucas 24 vers 51. Shalom, dierbare vrienden van de Heer Jezus Christus. Onze lezing van vandaag legt uit dat onze Heer en Heiland, Jezus Christus, voordat hij naar de hemel opste, zijn discipelen erg gelukkig waren, ook al wisten ze dat ze niet langer in staat zouden zijn om rechtstreeks zijn zegeningen te ervaren. Waarom? Omdat Jezus binnenkort zijn Heilige Geest zal sturen om in hen te wonen, Handelingen 1 en 2. Hij die zit aan de rechterhand van de Hemelse Vader, Romeinen 8 vers 34, zal voor hem bemiddelen. Dat is de bron van ware vreugde. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de mooie familie van die tijd, Kiesje, Actera Katsi, te vergezellen en de volgende lof over te brengen: test mij Heer. Probeer mij Heer. Doorzoek mijn geest en mijn hart. Mijn ogen zijn op jou gericht. Ik hou van u Heer. Ik verlang naar uw aanwezigheid Heer. Ik wil altijd dicht bij jou zijn. Geniet van uw aanwezigheid. Hosanna zingen. Aan mijn koning die op de troon zit. Ik vereerlijk en vereerlijk. Je bent het waard om aanbeden te worden. Er is een getuigenis die mij zegent, er was een kankerpatiënt die zijn einde naderde. Toen zijn familie zich om hem heen verzamelde. Hij sprak een vorm met zijn kinderen, schoondochter en kleinkinderen. Zacht en liefdevol sprak hij zegende ieder van hen. In feite werd zijn advies zachtjes uitgesproken. Hij herinnerde hen eraan om de Heer Jezus Christus tot het middelpunt van hun leven te blijven maken. Alle aanwezigen huilden omdat ze beseften dat hij niet lang bij zijn uitgebreide familie zou zijn. Welke lessen kunnen we uit deze getuigenis leren? Als we onze Heiland gedenken die naar de hemel is opgestegen, laten we dan niet verdrietig zijn, maar ons in plaats daarvan verheugen over de zegeningen die hij ons heeft nagelaten. En nu we nog steeds de kans hebben, laten we onze dierbaren aanmoedigen om Christus centraal te stellen in hun leven. Als we later deze wereld verlaten, kunnen ons voorbeeld en onze woorden de meest waardevolle zegen zijn die we achter kunnen laten. Amen. De inspiratie van vandaag: als we Jezus kennen, zullen we nooit alleen lopen. Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu, aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk